Nou, je zult zien dat ik helemaal verscholen ben achter al mijn kaarten. Ik heb er nu ongeveer 35, denk ik 35 decks die ik heb. Als orakelkaarten, als Lenormand kaarten, als tarotkaarten. Ik heb heel veel. En ik moet zeggen, ik gebruik er een aantal niet. En ik gebruik er een aantal best wel vaak en een aantal soms. Maar waar het om gaat is dat ik een opmerking heb gekregen van Jenny. En die zegt dat ze het moeilijk vindt om orakelkaarten te leggen en om deze te lezen. En zeker als het om meerdere decks gaat. En toen dacht ik, dat is helemaal zonde. Want ja, het geeft zo'n verrijking. Jenny, deze is voor jou. Deze is natuurlijk ook voor alle andere abonnees. Ik zal eerst een paar zo doen. Kijk. Dan ben ik iets beter in beeld. Maar ik wil het sowieso even laten zien. Ja, wat ik sowieso uitleggen is dat de Lenormand is een orakelkaart. Dus een orakelkaartendek. Je hebt tarot, en je hebt Lenormand. En je hebt natuurlijk alle andere orakelkaarten. Maar dat je weet dat er ook de Lenormand een orakeldek is. Nu gaat het er natuurlijk wel om, wat wel belangrijk is om eerst te leren je de Lenormand eigen te maken. Mocht je net beginnen met de Lenormand en denken, ja, ik stop er een orakeldek bij, of 1 of 2 of 3 orakeldeks. Kan ik me voorstellen dat je de boom het bos niet meer ziet en dat het je inderdaad niet lukt om daar iets moois van te maken, een soort verhaal van te maken, daar gaat het om. Dus ga eerst de Lenormand leren of de tarot. Maakt niet uit. Je gaat eerst beginnen met kaart 1 en dan ga je gewoon kijken wat staat er op de afbeelding. Als je de mail Lenormand hebt, kan je dat ook doen. Dat maakt natuurlijk allemaal niet uit. Er zijn heel veel Lenormand kaarten, decks, heel veel verschillende. Dus kijk sowieso wat jou aanspreekt. Je gaat kijken, laat ik het zo zeggen, waar je oog op valt. Bekijk eerst specifiek welk deck spreekt jou aan. Dus als je ergens langs loopt op een beurs. Of dat je in een zaakje loopt met allemaal leuke spirituele dingen. En jouw oog valt ineens op een deck. En je denkt yes. En je mag bijvoorbeeld een voorbeelddek proberen. En je gaat zo schudden en je denkt, nou, dat voelt goed. Die kaarten voelen goed. Er valt misschien nog wel een kaartje uit. Dat is helemaal heb je helemaal een goede binding. Maar dat als eerste. Dus neem een deck erbij wat jou aanspreekt. Wat je van tevoren sowieso kan doen is gronden. Gronden, dus wandelen, healing kan je doen. Je kan zeg maar door middel van healing doen. Maar gronden is gewoon super belangrijk om stevig in je schoenen te staan. En dat je ook goed de kaart kan leggen. Dat is heel belangrijk om te doen. Dus eerst bezig zijn met wat je het beste kan doen om die kaarten te leggen. Nou, laat ik eens een voorbeeld geven. Ik heb zelf, op een gegeven moment, zei de coach bij Mediumchat, waar ik toen nog werkte. Ik heb 7 jaar bij Mediumchat gewerkt. Nu doe ik het privé, om het zo maar te zeggen. En de coach die zei toen, ja, dit deck, dat is echt iets voor jou. Nou, ik ben het gaan bekijken. Ik dacht, dit deck is inderdaad echt iets voor mij. De Oracle of Visions. Het is Engels. Er zit ook een boekje bij. Ik ben best wel een controlfreak. Maar hij zei, boekje, weggooien. Nou, niet echt letterlijk, want ik heb het natuurlijk nog. Maar zogenaamd niet kijken. Niet kijken naar de betekenissen. Gewoon niet doen. Je gaat je gewoon concentreren op elke kaart zelf. Nou, toevallig trok ik van de week deze voor mezelf. Ja, en dat betekende in dit geval stress. Voor mijzelf. En daar kon ik het ook echt op duiden. Dat woord kwam ook echt in mijn hoofd op. Deze. En deze voor een klant. En toen dacht ik echt van, nou, die mooie momenten geleerd. En dat heeft ze ook gezegd tegen me dat het mooie momenten waren. Dus dat kon ik heel goed plaatsen. Elk kaartje van
wat voor dek ook, die dek dan, gewoon bekijken, misschien een paar minuten lang, en bekijken van wat is het wat je ziet. Schrijf maar gewoon meerdere betekenissen op, als je die kan vinden. Gewoon, wat betekent het? Wat zie je? Let op de kleuren, let op de gezichtsuitdrukkingen, let op de poppetjes, Maruska poppetjes die in dit geval bijstaan. Ga gewoon daarop letten. En kijk of daar verschillende betekenissen zijn die jij in je hoofd krijgt. Nou, als jij de Lenormand en de Tarot wat een goed, aardig onder de knie hebt, kan je gewoon denken, ik trek er een kaartje bij. En weet je wel, deze kaart, zou kunnen betekenen van, ga je weg, ga ervoor. Dus ga ervoor, dat kan die kaart betekenen. Maar op een ander moment kan het misschien betekenen van, joh, ga op je doel af. Of op een ander moment kan het betekenen, je moet kijken naar een ding wat in je contract staat, wat niet helemaal zuiver is. Maar dat is vaak, als je de Lenormand legt, dat je dan, en je doet er een kaart bij, dan vaak popt er in je hoofd een woord op, dat je denkt, hé, maar het betekent dat je alles met je gevoel doet. En dat is de main key in deze video. Doe alles met je gevoel. Want als je alles met je verstand doet, Lenormand leren, bla bla, tarot leren, allemaal alleen je verstand gebruikt, dan kom je er niet. Dus laat dat los, laat het verstand los en bekijk alleen maar van, dat wil het mij vertellen. Die kaart, dat popt er een woord in je hoofd, dat je denkt, ja, daar kan ik wat mee. En dat geldt voor alle kaarten. En natuurlijk mag je het boekje erbij pakken na de hand. Zo van, oké, klopt het wat ik heb gezegd? Soms denk je, oh nee, het is helemaal niet wat ik zeg. Maar dat maakt niet uit, want het klopt gewoon omdat jij het in je hoofd krijgt. Dus daarom is die kaart er en daarom is die training er en daarom kan je die kaart pakken. Het kan ook zijn dat het wel er staat, nee, klopt, tenminste met het boekje. Maar je kan er ook nog altijd notities bij zetten. Hè? Ik heb dat ook gedaan. Ik heb er gewoon met een pennetje erbij geschreven waar dat ik dacht van nee, ik trok hem daar en daarvoor. En dat heb ik gewoon daarbij gezet bij die kaart. Dus eigenlijk betekent het, doe het met je gevoel. Wees niet bang om te falen of zo. Of dat je denkt, nee, ik moet mijn verstand gebruiken. Nee. Dus dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Dus zorg dat je gegrond bent. Misschien heb je een cursus gehad van Reiki of healen of wat dan ook. Ik zelf heb mijn healing ook gehad, maar dus de Avatar healing. Dat doe ik altijd voordat ik ga beginnen met leggen. Doe ik de Avatar healing, dan ben ik ingelogd, zo noem ik dat. Als ik voor mezelf leg, hoeft dat niet per se, maar als ik van klanten leg, doe ik het altijd. En dan kom ik in een bepaalde vibratie en dan weet ik van, dit klopt allemaal. En ook de orakelkaarten die ik dan leg, wat voor kaart dan ook, dat klopt allemaal. Maar goed, je ziet, ik heb er dus 35 ongeveer. En je kan natuurlijk ook denken van, ik wil beginnen met een spirituele inzichtkaarten. Nou, dat is een simpel, je trekt die kaart en je leest voor wat erop staat. Daar kan je mee beginnen. Als je dat dan fijner vindt, dan kan je sowieso doen. Ik heb ook op een gegeven moment in een mystiek, zeg maar. Dat is een leuk zaakje in Rotterdam. Nou, heb ik deze gevonden. Ja, dat is echt Nederlands. Super Nederlands. Het zijn Nederlandse mensen. En ik had een voorbeeld, ik kon daar voorbeelden rieden. En hop, er vielen kaarten uit en zo. En het klopte allemaal heel erg goed. Dus toen heb ik die gekocht. Dus voor jou is het echt van, welke spreekt mij het beste aan? Dat geldt natuurlijk ook voor je tarot en ook voor je Lenormand. Dus als tool wil ik meegeven, doe alles met je gevoel.
Zorg dat je ingelogd bent als je een cursus hebt gehad, Reiki of wat dan ook. En dan zou je denken, dat is healing. Ja, dat is healing, maar dat maakt niet uit, want het zorgt gewoon voor dat je geaard bent. En dat is gewoon heel belangrijk. En nou ja, goed, het dek is ook heel belangrijk. En dan begin je gewoon met 1 dek erbij, wat je aanspreekt. En dan kan je na de hand, ga je andere decks erbij nemen. Maar ga in ieder geval zo mee aan de slag. En dan ja, oefenen, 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 oefenen. En dan zou je op een gegeven moment merken dat het echt een verrijking is als je er andere decks bij hebt. Heel veel succes met, met alle orakeldecks. En dan zou ik zeggen, tot de volgende keer. Mocht je nog een vraagje hebben die echt specifiek gaat over het leren om een deksom te gaan, dan kan je die altijd hier beneden vragen. En dan zal ik er antwoord op geven. Dus maar ga heel veel oefenen, oefenen, oefenen. En dan zal je zien dat je op een gegeven moment daar echt wel feeling voor krijgt. En dan wil je niet meer zonder al je decks. Dan gaan het steeds meer decks worden die je wil kopen. En dan kan je eigenlijk ook niet meer zonder. En dan wordt het een soort van verslaving. Tenminste, dat heb ik. Dus ik zit ook wel bij mezelf te zeggen van nou, doe maar een beetje rustig aan. En ga verder met de kaarten die je al hebt. Mocht je denken van, hey, jij hebt lekker veel kaarten. Ik wil daar graag een flip-through van hebben. Dus welk deck dan ook. Je kan sowieso op een video zien welke decks ik al allemaal heb. Die laat ik dan één voor één zien. Die zal ik dan hier, zeg maar, als deze video is afgelopen, dat je te zien krijgt waar je op moet klikken om dat allemaal te zien. Maar ik heb er inmiddels natuurlijk ook alweer een paar decks bij. Daar moet ik eerlijk in zijn. Dus misschien dat je zegt, heb je dat en dat deck? En dan zeg ik ja of nee. En dan kan ik er een flip-through meedoen als je wil. Dus, super veel succes en ik hoor van je.